Omroep Friesland en de Frieske kranten moeten meer gearwerkje, vindt directeur Jan Koster van Omroep Friesland. Hij zei dat joert bij het 20-jarig bestaan van de Frieske televisie. Nevens Koster kan de Frieske journalistiek alleen nog voor het bestaan terug oparbeiden. Bij een grote brand in een geitenhouderij aan de Wiel Dik in Meuns is de eigenaar slim verwonnen. Hij bezocht 3 hinders uit de baan de stal te krijgen. Daar staan ik zo'n 100 geiten. Een pad ervan kon redden worden, maar er ben ik 100 en bisten stikt. Natuurorganisaties protesteren op de Waadzeeconferentie in Denemarken tegen zoutwinning onder het waad. De natuur zou de dupe worden van de winning. Joert werd er zoute drop uitdeeld op de conferentie. Het doel van de actie is dat zoutwinningsbedrijf Frisia in Haas geen vergunning krijgt. Joen en vannacht droeg, bewolkt en 2 graden boven nul. Er stiet een matige wind uit het zuiden. Mooi Rijnwetter, 7 graden en een stevige zuideerste wind.